De lammetjesdagen van Pilkeren Schaapsdrift werden dit weekend gehouden. Al voor de vijfde keer konden naar hartelust met de lammetjes worden geknuffeld. Die organiseren we op de boerderij om ook de mensen een beetje te laten zien wat er hier gebeurt. De kudde is door de hele gemeente Venray te zien en die staat overal en nergens iedere keer. En afgelopen winter zijn de lammetjes geboren en we willen dat graag delen met de mensen. Ik vind het heel belangrijk om de gemiddelde burger te betrekken bij het boerderijleven. Ook om ze een beetje een beeld te geven over wat gebeurt er eigenlijk ook een beetje achter de schermen. Maar ik vind het plezier die de kinderen eraan beleven vind ik heel fijn. Je zei net dat in de winter de lammetjes worden geboren. Is dat niet wat vroeg? Dat is vroeg, maar voor de lammetjes niet, want geboren worden doen ze toch wel. Wij bepalen het moment dat de rammen erbij geplaatst worden. En op dat moment worden ook de ooien bronstig en worden ze gedekt. Vanaf 1 april gaan we met de kuddes weer de natuurterreinen in. Dan kunnen we natuurlijk geen hoogdrachtige of lammerende dieren meenemen. Dus daarvoor hebben we ervoor gekozen om eind januari tot begin maart te lammeren. En daarna gaan ze gewoon naar buiten. Ze hebben een mooie wollen, dikke vacht. En ze kunnen dat ook prima hebben. De gevaren van buitenlopen, zijn die er nog? Ja, zeker. We hebben afgelopen jaren te maken gehad met de wolf, die steeds meer in aantocht is. Gelukkig nog niet bij onze eigen kuddes, maar hij wordt wel steeds vaker gesignaleerd in Nederland en ook wel met de nodige aanvallen. Dus die gevaren zijn er wel. We proberen ons er zoveel mogelijk als we kunnen tegen te weren. Door de schapen wolfwerend ook buiten te kunnen huisvesten. En dan hebben we natuurlijk nog de blauwtong. Dat is een knut waar we afgelopen jaar allemaal mee te maken hebben gehad. Limburg is nog minimaal aangedaan. Ben ik wel heel bang voor dat dat in het voorjaar weer op gaat komen. En dat we daar echt wel mee te maken gaan krijgen. Daar gaan dieren aan uitvallen en dat is echt niet waar we op zitten te wachten natuurlijk. Dat is niet waar we het voor doen, maar dat zijn de risico's. Ja. Hoe lang doen jullie erover dit evenement te organiseren? Als we morgen en overmorgen alles afgebroken hebben, dan beginnen we dan eigenlijk al wel weer te regelen met het volgende. Maar het eigenlijk belangrijkste is natuurlijk dat de lammetjes op tijd geboren worden en dat moment wordt bepaald in augustus, september ongeveer om de rammen erbij te zetten. Maar het echt het organiseren en dergelijke en het klaarzetten en het opbouwen van het hele evenement, daar beginnen we eigenlijk in januari mee. En zodra de lammetjes allemaal geboren zijn, dat is meestal begin maart, dan begint het echt vorm te krijgen. Waren er ook een aantal uitdagingen waar jullie tegenaan zijn gelopen? Misschien wel een hele grote en ook nog wel de meest verwachte. En dat is vanwege het weer. We hebben natuurlijk afgelopen jaar ongelooflijk veel water gehad. En de wei was erg nat en de wei was ook onze parkeerplaats. Dat was echt wel een probleem, want de eerste 10 auto's die aankwamen, die hebben er met de tractor uit moeten trekken. Dus we hebben medewerking gekregen van de provincie en de gemeente. En klein beetje geluk is er dit weekend wegwerkzaamheden in Deurne. En is de Deurnense weg afgesloten. En we hebben dus de Deurnense weg mogen gebruiken als parkeerplaats.